Woensdag gehakt dag bij slagerij Ashroef. Dat we bigge barbecues in Californië. Im Sabi in Sodom. Nestokots komt in Latour. Goodfellas Natonji. Tovenaar Zee Akanari. Turkey North Society. Dimbus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Worstverkopers. Interieur en exterieur verzorgers. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. De committee. Zijn Volvo. A Decologie. Via een YouTube channel. Decologisch. Bekeken. Weet eens. Na een decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tabadek. Naar zeggen voor Ashwin Adin, de VP, de halve meneer voor de eerste keer, dat man constateert dat er heel veel woede bij het volk in de samenleving in het intermenselijk verkeer aanwezig is. Zo, wacht die. Stop. Luister, zie, hoor, kijk, begrijp en verstand. Misschien een filmpje laat in Big Town, jong. Elena, zeep, zei, jong. Dus toepje, man, en vaseline nanga desrefi gewoon atibron. 2 tieners krijgen ruzie met elkaar en iemand staat dat heel ding te filmen. Pa wap dingen tek was to longo bashatra me. Jongens, maar zeep, zijn na kondre jongens zo. Wel, er is woede in de samenleving. Dat geeft de vicepresident aan en hij vindt dat die woede wordt gepompt in de samenleving. Of zijn ze chagrijnig, want ze werken te hard en hun loon dat vinden ze weinig. Aber vader zo. Dat nasa pianiman besingi big up a lyrics dan want mi sap tak inser vol voor de ecologie momenteel. Maar im geberik hem taki Ashwin Adin, de halve meneer voor de eerste keer, de vicepresident van de Democratische Republiek Suriname, geeft aan een massameeting in een reisdistrict Nikeri tak eigenlijk na akuf kafisatie. In een natie. Tjara frustratie in een situatie zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ook toe Ashwin Adin begeeft aan dat eigenlijk een herstabiliteit. Ze bij de indertijd eigenlijk nou een lariteit. En als ze dat met omes mee lukken en maakt dat jongens zijn, is dat nou eigenlijk werkelijk een feit zo. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En no de na laat je handen zien en ook je tanden zien. Waarom zijn ze goed Nee, even, niet nu speciaal, maar eigenlijk na standaard in Volvo den betel. Zet de shutter netjes staparek. Maar ik bedoel den pretty, no one mag mankeren. Je begrijpt wat ik bedoel en de no mag dof. Zo, met je botertanden. Maar Arkie, zie. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstand. Het personeel van JTV is in action. Actie. Zo, voor de waarom dan? Want im geberekend taki. Eigenlijk als een mo money. Alles aan mo money. Maar ze werken te hard en hun loon dat vinden ze weinig. Daarom zijn ze chagrijnig. Zo. Maar Arkie, hoor, begrijp, Volvo en Stanford. Want in een specifieke kwestie, dat is maar bij Hargo lange met het ministerie. Aan de Gravenstraat, meer bekend als Johan Adolf. Nee, Henk Aaron Schuifer. Dat is sama Dorothy dape. En hem geberik hem taki. Mevrouw Ami Amelo. Tegen den tak. Luister, het is niet de leiding van de bond. Niet een vagebond. Maar de leden die bepalen. En alle leden zijn dus lid. Dat de verschuiven van vergadering van toenderplaats naar een andere plaats. Maar o Jeremia. Dat aan minister Kisun Singh today. Dikke Willem zingt. Dat wil zeggen. Een vervaldatum voor een bedreiging. We kennen het als een ultimatum. Van 2 dagen gesteld. Waarop ze weer willen horen van de minister.
minister. Want in a kwestie is dat we staken de onderhandelingen in een CAO, omdat de benko Jeremia tak den bogo mee isabi toch ga je mee, wie nee niet als Jezus je roept. Tak de bogo mee, dan gaan we loonsverhoging sa de ambtenaren ook toe ben kisun sing, maar hem geberekend taki. Er was afgesproken dat het begin van dit jaar, januari, dus hem geberekend tak na de Kaarterdag in Suriname, de nationale Kaarterdag, dat is 31 december. Oké, daarna krijg je het nieuwjaar. Dus eigenlijk in een nieuwjaar, die ben komen te wanen, de assentiment, bem Dorothy, maar ornu China Eastern, tot en met nu toe. Dus dat zijn ze gekoefkafiseerd, want ze zijn chagrijnig. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa dek. En je kent die poku as ping pong. Aisashi toen der tijd alleen se vadong saka piken. Saka horen. If alleen si vadong en you know saka piking, dat kan grobaka. Nee, if na padi arkisi. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Naar zeggen van Jitendra Kalu, man die ook toe de in a reissector in Nigeria, dan ma ventaki, de mat na pe pompu train banti. En de mat tapaka, de TAD, tapadek is staan voor Samiranda Takshana net talk zo. Want one train na banti met ventilanga de soort sana takja a binnenband isabi anga veilig nee. Train na banti. Dus if one man na pe pompu an train banti, Dikke Willem sing, tak gewoon na mij juan spantori. Het klopt dus van geen kanten. Naar zeggen voor Jitendra Kalu, dat de masukuf kisun sing a volksmuziekschool. Want het gaat hier om de familieleiding. Is dit utak over communicatie? Dat is een man, hij is getrouwd met een vrouw, maar die man is een diplomaat, hij is niet in Suriname, maar zijn vrouw die woont hier. Zo zij heet miscommunicatie. Zo, meneer Leiding had de leiding. En hij is toen getrouwd en hij heet zijn vrouw misleiding. Zo zuiver. Zijn vrouw was in deze kwestie. Zo. Na zeggen voor Jitendra Kalu. Dat in het pe Johnny. Alaste wakama in Nigeria. Ano Johnny Red. Ano Johnny Black. Dit is na Johnny Purple. Arki. Mahesh Pal Singh. Benko geef aan tak Westland Sama Group. Nanga Anne van Dijk Reiscentrum. Dat bedoel reisonderzoekscentrum Adron. O de bezig. Nanga het produceren van zijzaad. Arki. Zie. Luister. Kijk. Hoor. Begrijp en verstaan. De president van Nigeria. Ik heb het over Mad Dog. Sabrina Masusa Miranda Takshana momenteel talk me abe over Rashid Duki. Abe tak no man. De man op kompon putrein bantija. De man op chowgwa low ma woyogo bij tingi foru. Ik zie dat na sa weilen mi grandma botaki. Breng mij niet naar de gekkemansmarkt om daar stinkvogel, ik bedoel aaskieren, eieren te gaan kopen. Wil je me voor de gek houden zo? Want daar zeggen voor Rashid Duki dat de very man. Ze eigenlijk moest de bezig en produceer als zijzaad. De mij smokkel zijzaad teki vanuit GT. Wat body. Glenberg. Wat de ze? Dus al die tijd dat je playmix zijzaad, maar je smokkeling kon dat Nasarashi Duki een taxibedrijf. Maar, dan zeggen voor Jitendra Kalu, dat Filuka San Vinter, de herverhoging voor zaadproductie in Nigeria, 11 mung Fos Ayuru Dorothy voor Akiselogie. Dat is die vrouw die getrouwd is met meneer Leiding. Het is dus misleiding. Je leest haar tekening en Volvo. Pa dek. En dan me barala des maf mi da palito London. Kusu vai guanga de maf mi da peso. We mine go boro kokerchi moro. Wasi dena bon wak na was no da no wan bonja. Ma me bar ala de mana no fari. Me bar ala de mana mooi. Ala des maf evernesi. Ya de man da pa tot nesta pa kanari. De man say chela aventu da pa jutapal. We arkisi luister hoor kijk begrijp en Volvo. Want in astordisi das gerleki. Oe guanga bakamo. We guanga fesi mo wakti. If u guanga baka, if u guanga fesi zana san eigenlijk zo. Koroni forwards dana sewe go. Koroni swampu we arki ano koroni achterwaarts. So ko je free koroni tak nuna koroni voorwaarts. Want arki si luister hoor begrijp kijk en Volvo. Want de mai taki old soldier never die. Wat hem geberekend taki like one of the ex. Die no wan going na next war. Da hem geberekend taki. Dan we karaman Paulo Rossi. Isap suma met takshana tok dors. Suma na doru. Dors me bedoel so.
We arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstand. Isabrina taki Miranda bij barbecue. Tak in Little London, dat we ongedestilleerd blik voor be kon ticket wan tuman dape. Sabengwe, dape a kopenam, tapa skropu rits, go lighter fluta skropu. Dat den koron man taki. We arki no, we sha vergunning. E vum jaf koroni nefen noti. Das das anocha kuf kafisasi. Aso de man free koroni. Ben kon bondur ka wang fuhara winti spang. En de man accident tak ma sei gebeurt in koroni, want kolonie is klein en prettig. Niet alleen klein en prettig, maar nodig ook toe in beweging. Je leest haar tekening en Volvo. Want lik vaat de man free koroni geef aan. De hele meneer voor de tweede keer. Zijn er excellentie, de levende legende. Hemzelf bestel een graafmachine ter beschikking. Je de man free koroni, tak deserf kan movement toe. En dem gebariken taki doru. Dors, geef aan, tak iriken een grap voor een lange wan graafmachine. Maar ano gratis, ano gratis. Dikke Willemsting, het is niet gewoon. Jullie mogen het hebben dan. Hoe zou ik het? Nee, ano zomaar. De man paisa en doe assentiment. Maar na arki, dat plus de man je klaar, want op chimchis aan. Bedape wan santi moest trouwen, dat santi trouwen. Je begrijpen, samen bedoelt ook zo. Je leest haar tekening en Volvo. Naar zeggen voor Edmund Rietveld. Dat mag geef aan, dat eigenlijk lik van free koroni de zo. Dat de mij luku, sa hele meneer voor de tweede keer in taekwondo commit koroni. Want aman vindt taki, vaak de mij taki e apollo kritiek. E stel haar vraag, is aba waf de vraag. Sabe mek wa los ma inser na wrak we pa moni de wa yere pa moni de. Maar naar zeggen voor Rietveld, dat unop stella vraag pa moni de. Want aman service pe amonego. Dus dem geberiken taki, aman tak beta juru e dorati. Tak de man buta sting, de man pota sting in bidju osof konde. Die wan wetsvoorstel, of de man stem voor een begroting keurgoed. Dat de mij waak. Kak mopo dape ma so. Dus dan man vindt taki dat de man de ernstig nanga belang. Maar mij taki in koroni, in Little London. Dape de mo bota stem baka. Do poten baka se gaan voor nog 5 cent. Do die bouta alla occasie. Fu Clara Rocco. Die ateki dat nasa Desmond. Nee, aan de Desmond. Dat nasa Edmund Rietveld geeft aan. Free koroni. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa dek. En desma sa e Volvo a decologie in a diaspora. Me bedoel de mensen in het buitenland. Die mensen daar Serbiento, Babijn, Paradera, Tap, Aruba, Suffisant, Curaçao. Is dat wat ook zo? We als je Surinamer bent, ook toen de man dat Rotterdam hier. Is dat toch je verstaan voor atan Sernantong, a Surinaamse tong. En dat je hebt manga disi. Buurman, lemi yumata. Sayo go do nanga. Come on. Ore. We play batako at ay usap ser na lobster nang. De fino sabadis fu buurman len mi yu mata. We sayo go do nanga mata. Manim kabariken taki buurman wokara man klait. In elk geval disi we aman be len Vanessa amata. Manim focus mi Vanessa no ban next masi. Dan man beriken eenmaal met jara mata. Dan me jepi masin gelijk. Je begreep wat ik bedoel. Dok zo voor tong in inbong, sang. Onderambong. Dat kan. Zo. We arkisi. Luister, hoor, begrijp en verstand. In de nacht van 10 maart. Dem geberekend taki. Buurman Kovlen Vanessa Amata ongevraagd. Dus ze wilde niet gemateerd worden. Maar Machara Amata kon toch. Lekwa shutter acrobaat. Aman Dorothy in Akasa El Sol. Dekke Willem zingt. Hij gaf zichzelf toegang tot de woning via de ramen. Vensters van Johan Karing. Maar dem geberekend tak plotseling. Dem geberekend dat Vanessa China Eastern was gedaante. Bijna dagsraad het een boebulaas was. Maar ze geloofde niet in boebulaas. Telekashitak boebulaas. Spirilima all the time. Zo. We arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Plotseling Akoshina Eastern, tak naar buurman Clyde, Dorothy te in Akasa El Sol, helemaal in dat huis. En hem geberekend taki, dat man kof kontosha poëzie, ongevraagd. Zij bedoel, lek kwekmaier, aman ko. Isabi toch, aman chi ede, begin denk die aman bigi ede. Zijn seksuele lusten, namen zijn common sense en goed verstand over in gezeling. Arkis ei gebeurt in een kwestie, die jongens. Zo. Maar hem geberekend taki, Vanessa schreef naar Coney Island. Dus hem geberekend taki, het slachtoffer was heel slim en listig. Dus hem geberekend tak, terwijl aan mijn fetief Shaka Sulubroek benten. Dat dame ten tak wakti. En heb je een rubber ede meegenomen? Tijnung kamizau.
Heb je een condoom daar? Dus dan moet ik niet boeien, me vergiet helemaal. En dan wacht, laat me eentje voor je zoeken, laat me eentje. Dus dat, maar ik het boy in attentie en zie, toch, aman bigi de bigi uroko even, gelukkig. Gelukkig dat zijn boventoren even over heeft genomen. Bekend de jongen. Is dat toch zo? Dus dan nu aan mijn boventoren. Take over een begin signaal. Tak even wat ik kalmte even. Kalmte daar beneden. Kalmte. Asana zit. Rustig. Relax. Blow. Zo. Dus dan heb ik berekend taki. Dat dame in play. Suka condoom. Nergens in het huis. Koef kaffiezet. Maar ik wacht. Ik ga eentje thuis halen. Dus dan man nu grab onderbroek. Tapuripa. Banku. Gewoon renegade tak. Aan mijn guacasa. El Sol CHM. Fugo ticket. A condoom. Na lek van man Lucenda, na precies zoals slachtoffer renegade Jopo op de fiets. Reis gua osso, Doro, Casa El Sol, mamsel thuis bij de moeder. En van daaruit belde ze de haikisi mooi boy zo. Je leest haar tekening en volvo. Dus heb berekend dat in attornitie. Dan meneer Clyde Sankong, delek verdachte, geeft aan dat het hier ging om een afspraak. En het tak aman Dorothy Casa El Sol gewoon via een shutter acrobatisme. Nee, hij zegt ze hadden een afspraak. Tak de boto, ja poëzie. En aman bo paisan doe een sentiment voor 250 SRD. Dus toe plangen aan een banku. Zo, dat neft jou een bank. Dat neft rokanga, je begrijpt wat ik bedoel. Waar Arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Dus eigenlijk gaat het om een afspraak zoals buurman Clyde aangeeft. Wanneer buurman komt lenen wan mata. Arkis aan gebeuren nog zo. Maar naar zeggen voor Clyde, de Ahertosha poëzie afspraak kon cancel op basis van het feit dat hij eigenlijk had beloofd poe te brengen. Je weet, het is even we takken decologische termen. Dus taki, if you farao, you leest haar tekening. Dus eigenlijk zou hij met een poe, je weet die poe is gaaf, toch? Ja, een gave poe. Een kleine poe, een gave poe. Begrijp je? Zuiver. Maar het tegendeel is hij gekomen met een lange soekwa. Begrijp je? Je weet, die soekwa je hebt gewone soekwa, echte soekwa en je hebt die blakama soekwa. Dus, nee, het is een beetje donkerder volgens mij. Het is Creoolse soekwa, een of ander. Maar volgens mij, Harold Bram Sabatodis. Arki, ja man, Ben Sabatodis. Arki, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Dus naar zeggen voor Clyde, daarna om af de hit, die de maaf op tijd best zingen op is te boegrangimi, horing, dat er boogers aanwezig waren, kogelagers, waar heer Bering bende, voor een goede rotatie. Begrijp je? Voor een goede rotatie en meer stimulatie en sensatie. Je begrijpt wat ik bedoel? Zo. Dus naar zeggen voor Clyde. Dat omdat Amma Abisoy naar Boegru. Omdat hij Boegru zou hebben, is deze afspraak dus niet doorgegaan. Maar hij zegt, hij heeft niet ingebroken. Sabi toch, er was een afspraak. Wegens het komen met een soekwa in plaats van een poe. Met adoenadoe. Je leest haar tekening en Volvo. Op 16 juli is er uitspraak in deze zaak. Buurman, langawa mata. Tapadek. And when it's nice, we do it twice. Ze doen het weer. Want in 2014, dan hebben ze het al gedaan. En wat is krapa-olo eigenlijk? Krapa-olo, krapa. Dat nou, ze hebben even naks kasekologo in na baka skrachi. Dat heeft kaba askrachi no spantum, zie dat de rand van skrachi. En nak jij sebo toe, ja toch, begrijp je? Ze hebben bijna een heup zo. Krapa-olo. Nee, het is, nee. Is Krapa-hoeklaan. Oh, sorry. Zo heet die straat. Krapa-hoeklaan, want de man bek wan herstart. Want in 2014, wan euro fos akni en wan jari fos akisologie in 2015, dat de man bij me kwam startba toen een minister voor OW, Rabin Permisser, ze hebben permis den takau seti center atori bij start-up in 2014. A compose, a handrem kohari. Het was een hele tijd in park, maar ook William Waidu was erbij, die de mijn taxibedrijf over a herstart die meki hoek krapolo landape, want omes maar ben klagen dat die weg in zo'n deplorabele staat was dat zelfs honden omliepen. Want dit dagoe bevredigd draaide enkel. Kan je je voorstellen, jongens? Zo. Maar het gaat om een 4 kilometer lange weg. Waar langs naar zeggen voor William Waidu er heel veel productie kan worden opgevoerd. Maar hij deed een beroep op die mensen. Voor nogo sheng lekwa vliegbaan. Nogo landen in tapu nanga tumsibigi snelheid. Nogo Kirius reef tapa passie. Dat nasa William Waidu, volksvertegenwoordiger. Voor Naikeri geeft aan
aan na a herstart fu a krapa hoeklaan dape in Naikeri. Im geberiken taki. Le tapa uku fu krapa hoeklaan en de Rajasthanweg. Nikeri Westtown bedoel. Badatown. Tapa dek. Wel, im gebreken naar zeggen voor Mahenderlijk Yogi. Volksvertegenwoordiger voor Saramaka. Dama geeft aan tak na verse vis. Maar dat is niet een vis die vandaag gevangen is. Naar zeggen voor Mahenderlijk Yogi. Dan a long time ago. De man ben kisun sing a Jackie. Want soms Jackie na nga kwikwi e gersi. Mati har kashoro da pibe geberiken taka wan platay de kui. De shitak na wan Jackie, wan datra visi. Maar hem geberiken eitan visi. Dus naar zeggen voel, maar hinderlijk Yogi. Van de very happy, de Verenigde Herkouwers. Nee, de Verenigde Hervormde Partij. Daar mag geef aan dat dat hele meneer voor de tweede keer is komen pronken in Nikeri met 2 visies die hij gevangen heeft. Hij kwam dus pronken met andermans vissen die hij gevangen heeft in andermans vijveren. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Maar naar zeggen voor Mahenderlijk Yogi, dat is maar in Naikeri, no Dominic Wilson. Dekke Willem zegt dat hij niet moet denken dat ook Kisun Singh is maar in Arijs district. Want baga die de machina Eastern taki in 2010. Een hele meneer voor de tweede keer ben taxibedrijf tak Els en Indien. En Dorothy in Amak Centrum. Dan na Sakasulu. A government take gelijk. Want a government take ben kier de landbouwers. Maar hem geberekend taki. Naar zeggen voor Mahenderlijk Yogi, volksvertegenwoordiger van de VHP. Dan mag geef aan dat eigenlijk na 9 jaar de man in Paisandu a government take en volgens a berekening voor a berekening die ben meki. En a berekening voor a berekening. En wel lolo taki, maar big up de mana Elena dape big town is a fat ook zo raisi taal, zo arki samen bedoel no. Want a berekening voor a berekening. Want berekenen is dat ding. Maar heb je het berekenen? Ga je het weer berekenen, is het een geberekening. Begrijp je? Toelees je berekenen. Bij berekenen boem maar je berekenen opnieuw. Zo. En gebereken. Dat want dat je ben berekening ba. Maar nu je berekenen opnieuw. Dus je ben gebereken. No berekenen als hem. Zo. A faculteit der decologische wetenschappen in Awandisi. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En terwijl we Jeremia dat Toei verbreed een aantal vluchten op Suriname, dan horen we in een ander geval dat er juist geen lokale binnenlandse vluchten zijn in het intermenselijk verkeer. We RKC. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Virgil ontkent dat hij zijn minderjarige stiefdochter eerder meerdere malen zou hebben misbruikt, betast en schreef in adarmtoerisme. Je begrijpt, samen bedoel. Want puffverbod, je begrijpt. Je snapt samen bedoel zo. We RKC. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Naar zeggen voor Virgil. Eigenlijk in 2018 was dat gebeurd. En niet toen ze 8 jaar was. Maar hem geberekend dat volgens mij jaren later. Want op je geeft aantak na sinds 2011. Dan op je met toen 8 jaar. Dan man met Tosha Poisi. In een mini-aspirante competitie. Nog erbij darmtoerisme. Hoorde je er ooit. Maar zij na kondre enkele jongens. Zo. Dus hem geberekend dat je naar zeggen voor Virgil. Dat was dan wel gebeurd in 2018. Bij een man ben door rustig in slapen. En een meisje kon betasten maar onzedelijk. En een natuurlijke reactie. Zo'n natuurlijke reactie. Dus na ipchi ede denk die you biggie ede zeep. Sanga mas eigenlijk jongens zo. Dan massa betast a dame die zie. Dus a touchscreen even. Door het die lid na inbox. Lid van man. Bo swipe. Dat a man kies zingen schrijft. Tak hey wakti. Nee aan mijn telefoon. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Naar zeggen van deze stiefvader. Zou hij het meisje toen hebben weggestuurd. En toen aan de moeder hebben gezegd wat er is gebeurd. Volgende dag dan mamsel Dorothy. Niet alleen om het uit te praten, maar om het uit te maken en hem ook nog op te sluiten. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar hem geberekend dat je in verklaring. Dan mag geef aan de verbalisant in a zaak. Dat werkelijk aan Tosha Poisi een x aantal keren. Na een youth sedation DC.
En tak werkelijk, amap sagoin adarum toerisme dape. Je geberekend samen met taxibedrijf toch zo. Maar, naar zeggen voor een verdachte in het toerdisi. Dan mag geef aan, leksa shaggy bentaki, it wasn't me. Zo, Arki, voor de waarom nou? Want hij geeft aan dat op Chimplein van man, het vliegt niet meer naar het binnenland. Als je begrijpt wat ik bedoel, zo. He is very important. Not important, but impotent. Oh, dus hij schijnt impotent te zijn en zegt dus dat hij niet kan zijn gevlogen naar het donkere land. Als je begrijpt wat ik bedoel, zo. 16 juli, dat Tori ego voor. Bakka opnieuw. Je leest haar tekening en Volvo. We die ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. EGG. Certificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, zelf gezegd, in UAG-programma. Tapadek.